Goeie. We liggen nog 2 maanden hebben verkiezings. En dan mijn stemmen over hokker 43 uur we in de provinciale steden gaan willen. Die stemmen die tel ik mee voor de Eerste Kamer en dan kan je dus mooi het regeren bij de kloten pakken. We krijgen trouwens 2 stembiljetten, want we moeten apart stemmen voor de wetterskippen. Het wie handiger geweest en het kostte al wat minder geld als die wetterskippen bij de provincie komen zoeken, maar daar zijn anders en juristen nog wel size hier met wanden. Likwijls verkiezings. De komende man moet je hem dus neer leeuwen wat in de kranten staat en wat we op radio, televisie en mobiele telefoon jaren zullen. Njochen van het zienberichten ben net weer en ben enkel bedoeld als verkiezingsgedoog. Ik zie mijn voorbeeld hier. Het project om het vertut eerst halverd dat wettersportdorp op de Waadzee te maken, dat weer roem. Sinten lis op papier kleer. Maar nu zou dit halverd op zee weer op een skoppende bonk maken, omdat de provincie Friesland zei dat ze het 10 miljoen krassen. Om boeren en wetterskip net meer meedoen. Dat is al oezien. Die vinden het wel aardig, maar ze hadden er geen direct belang in. En er zou ik geen geld bij komen. Maar dan willen deputaire steden de shell litten om die groepen dat ze er van afsjoggen en dat smiet dan harde boeren stemmen op in orenhoeken van de provincie. Vanzelfs weet CDA-deputaire Friso Douster ik wel dat hij dit 10 miljoen uiteindelijk toch wel betalen moet. Je wil net van krankzinnig uitmaken worden en dat ben je wel als je dan jarenlange tassissing inloeken. Dus hij geeft kwartazes voor de verkiezings door de kribbels. De jong in Halvert is al verstlijn. Nou, zo krijg je de stem dus binnen. Ongelukkig, maar samen met hem dus de komende weken het nijs volgen. En het had er altijd al wat om, maar nu is het vrij wis nooit weer. Wat zeg je? Dat kan je niet skillen? Je bent wurg van zo'n klotige dag? Je stemmen dags net? Ja, hij zei wel wat gelijk. Maar als de stille meerderheid net stemt, dan maak je nooit een eind om dit liedse benneke doch.